En dan ga ik nog verder met het laatste filmpje. En dan doe ik nog even de extra kaarten bij. Ik zal even kijken, wacht even hoor. Dit zijn dus de kaarten 31 tot 36. Dat zijn de gewone Le Mans kaarten die iedereen, als die Le Mans heeft ook echt. En dit zijn de kaarten die er extra bij zijn bij de Expanded Le Mans. Zo, oké. En die stop ik gewoon bij dat vierde filmpje. Nou, nummer 31. Waar staat die voor? Als hij andersom ligt, dan staat hij. Waar staat nummer 31 voor? Andersom, de zon. Je bent teleurgesteld in iets. Moeilijkheden op je werk, op je financiën of liefdesvlak. Arrogant kan u verstaan. Ego, macho, stoere man, macho. Dat kan u dus ook verstaan. Overmoedig of dat je geen hulp aangeboden krijgt. Dat soort dingen. 32, ja, vaak met emoties te maken. En als je dus zo ligt, dan zijn de emoties ook wel heel erg heftig. Wisselende emoties, heftig, onzeker dan weer. Een domper in je werk, dat kan ook. Kansen gaan aan je neus voorbij, want hij staat ook voor werk. Het is ook een werkkaart namelijk. Je ziet de werkelijkheid niet in, of je kan de werkelijkheid niet inzien. Dat is het dus eigenlijk. Daar kan hij voor staan. Dus daar kan je ook wel weer aan gaan werken. Nummer 33, dat is de sleutel. Dat betekent eigenlijk vaak dat de oplossing niet er is. Er is geen oplossing voor, of op het moment is er geen oplossing voor. Of je moet nog even wachten voor er een oplossing is. Of je wordt tegengewerkt wat betreft de oplossing. Of jouw plannen worden gedwarsboomd. Dat is eigenlijk hetzelfde. Vermindering kan het ook voor staan. Nummer 34, de vissen. De vissen die staan in dit geval ook voor vermindering. Of het kan staan van dat je geen geld verdient of weinig geld verdient met het beroep wat je aan het doen bent of het beroep wat je wil gaan doen. Dus dat het een soort waarschuwingskaart is van ik kan het beter niet doen. Of dat je gewoon weet dat je in het begin niet veel geld gaat verdienen. Dat kan ook. Of vastlopen op iets, dat kan ook. Ook weer met je emoties te maken hebben, dat je moedeloos wordt of bent geworden van iets. Daar kan het ook voor staan. En nummertje 35 anker, dan is het eigenlijk dat je het niet even, normaal staat hij voor wel vastigheid, maar nu staat hij dan andersom voor geen vastigheid. Je niet begrepen voelen, verloren voelen. Vertraging kan het opslaan, of koppigheid, dat je koppig bent, op vastlopen, daar kan het allemaal voor staan. Nou, 36 andersom, dat kan dus ook weer staan voor een nieuw begin, de problemen worden opgelost. Eigenlijk hetzelfde als kaart nummer 8, doodskist, lijkkist. Daar kan je eigenlijk voor staan, obstakels worden overwonnen, dus dat is altijd mooi. En dan gaan we, als je denkt, ik heb geen Expanded Le Mans, ik wil het ook niet. Nou, dan zou ik zeggen, tot ziens, tot het volgende filmpje. Maar zeg je van, ja, ik heb de Expanded Le Mans, of ik wil hem kopen, ik wil ermee gaan werken. Altijd fijn, een paar extra kaarten erbij. Voor nieuwe inzichten en voor nog meer betere betekenissen. Duidelijkheid. Dan zijn deze er voor je. En die ga ik ook even andersom uitleggen. Kaart 37. Nou, waar gaat deze kaart over? De tijd. Die gaat over dat iets, als je andersom ligt, lang kan gaan duren voor iets gaat lukken. Het kan ook zijn dat bijvoorbeeld als het een liefdesvraag is, dat je partner ruimte nodig heeft om even bij te komen op bepaalde vlakken. Of als je net een hele prille liefde hebt, of dat je denkt, hebben we wel of hebben we nu niet iets. Dat je als je deze andersom trekt, dat vooral zeker als hij bij je partner ligt, dat hij gewoon even, laat hem even de tijd gunnen om jou, om even in te dalen wat hij precies wil. En dat hij gewoon lekker kan nagenieten wat er allemaal is gebeurd. En laat hij lekker het voortouw nemen. Maar dat jij niet meteen als dat je meteen er bovenop zit, zeg maar.
Dan kan deze kaart dus ook voor staan. Of dat je iets even moet laten rusten. Dat iets een bepaalde tijd nodig heeft. Daar kan die allemaal voor staan. Als die andersom ligt. Nou, dan hebben we de bridge, brug. Als die andersom ligt, dan kan het zijn dat er op het moment geen verbinding is. Ja, dat eigenlijk de verbinding weg is tussen jullie beiden. En dat kan ook eigenlijk op allerlei dingen staan. Dat kan ook zelfs op financieel gebied staan. Dat het eigenlijk, dat het zeg maar ook niet gaat lukken of een bepaalde overbrugging er niet is. Daar kan het ook voor staan. Dus in ieder geval is die commitment, dus echt die dat je samen iets deelt, dat is er niet. Als deze kaart zo trekt. Dan de dice, dobbelsteen. Als die andersom ligt, dan kan het zijn dat die voor gokken staat. Dus als je bijvoorbeeld een gokverslaving hebt, of je hebt een verslaving, of je hebt iets waar je heel erg een thrill seeker bent eigenlijk. Dat je altijd maar nodig hebt om ervaring op te doen op bepaalde manieren. En het kan zijn dat je ook een risico neemt, maar dat risico kan dan verkeerd uitpakken, zeg maar. Dat het niet is zoals je gehoopt zou hebben. Het masker, kaart 40, dat is het masker. Als die andersom is, dan kan het zijn dat je je emoties verstopt. Of dat je niet je emoties, je ware emoties laat zien. Of dat je er hier moeite mee hebt, of dat je dit niet kunt. Of dat de ander zijn ware emoties niet laat zien. En dat hij niet eigenlijk degene is wie je denkt dat hij is. Of zij of hij is. En het kan ook zijn dat hij zeg maar een rol speelt. Zodat je er ook helemaal niet achter komt. Of bent gekomen, zeg maar. Daar kan die voor staan. Dan hebben we 41, de wensput. De expanded lulleman. Die kan staan voor dat de wens niet in vervulling gaat. Wat je zo graag gehoopt had. Het kan helaas niet in vervulling gaan. Het zal op een andere manier misschien wel verwezenlijken zijn. Maar niet op de manier zoals je voor ogen hebt. Je kan je doel niet halen of het wordt afgeketst. Je doel op de een of andere manier. 42, dan hebben we 42, het kompas. Ja, andersom, je bent even het roer kwijt, je doel kwijt. Het kan ook staan dat je niet weet op welke problemen er gaan komen, zeg maar. Daar kan die ook voor staan, maar in ieder geval ben je wel even dat roer kwijt. Dat je even niet goed weet wat je nu verder aan moet in wat je vraag is eigenlijk. Doolhof. Dat is deze jongen, Doolhof, maar dan andersom. Die staat voor, er kan een oplossing zich aandienen. Er kan dus een oplossing komen. En zelfs een nieuwe start kan er gemaakt worden. En de muizenissen in je hoofd, zeg maar, een doolhof in je hoofd, die kan ook worden opgeruimd, opgelost. En als je ineens een inzicht krijgt in het probleem. 44 is de loop. Meestal kijk je dan naar de kaart rechts waar die voor staat, want het is vaak dat het diepe op iets ingaat. Dus dan kijk je naar de kaart die rechts van hem ligt, waar het dan op slaat. Maar in dit geval kan het dus betekenen het contract kan worden verbroken, wat je hebt. En ik moet zeggen, deze heb ik niet zo vaak in mijn legging nog. Maar in ieder geval, wat ik wel weet is wat ik zelf heb ondervonden ook, is dat het contract kan worden verbroken. En dat je ook hier heel erg naar kan kijken, maar dan ligt hij meestal gewoon zo, van er is iets waar je heel erg mee aan de slag bent of kan gaan of waar het probleem kan liggen. En dat is dan meestal de kaart die er dan naast ligt, rechts. Dus maar dat is eigenlijk niet voor andersom. Andersom is het zo dat kan dus een contract worden verbroken of het probleem wat ernaast ligt is niet het probleem waar het om gaat. Ik kan het dan net andersom interpreteren. Kijk even voor hoe het voor jou werkt. Nou, dit was alweer het 4e filmpje. Ik wil je heel veel succes wensen met de kaarten andersom te interpreteren. Mocht je hier aan toe zijn als nieuwe start, als nieuw ding, als een leuke nieuwe uitdaging.
Ik vind het zelf handiger. Het zijn mensen die bijvoorbeeld de grote legging doen en dan vinden ze het gewoon handig om de kaarten zo te leggen. Maar het kan zijn als je gewoon kaart 1 tot 36 hebt, dat je denkt, nee, ik wil de kaarten ook andersom schudden, dat ze andersom in het dek komen. Het is maar net wat jij gewend bent. Of je dit ook, of je dit iets lijkt. Je kan ook altijd beginnen ermee en als je denkt, nou nee, het lijkt me toch niks, dan kan je er altijd gewoon weer op op het oude zeg maar doorgaan. Nou, ik wil jullie heel veel succes erbij wensen. Als het nou dat je zegt, oké, ik ga lekker mee aan de slag, maar ik heb nog een vraag of hoe kan ik dat of dat doen? Of oh jee, goed, weet ik veel wat voor vraag je allemaal toch nog kan hebben. Stel hem hier, kan ook zijn dat het zo'n goede, mooie vraag is dat ik denk, ik ga er een filmpje aan wijden, want daar kan ik dan veel meer bij uitleggen. Het kan ook zijn dat ik gewoon antwoord op je vraag en dan het antwoord beneden jouw vraag neerzet. Dus ik hoor het allemaal wel en in ieder geval dit zijn dus de Expanded Lenormand kaarten andersom. Tot ziens weer!